Als ze de propellers wegdings. Cadeautje van onze Belgische vrienden. Dan is dit een heel mooi plekje. En een ontmoetingsplek. Wat gaat de kloten op? We willen niet op de televisie. Echt niet? Is dat serieus? We moeten weer op televisie. Een hoop stom nu van mij is. Hé jongens, hier goed daar. Oh, ik schik ze wel nodig, tot ze dadelijk binnenkomen. Maak de koffie allemaal klaar, hè? Hebben de man nog weggejaagd? Nee, dat wil hij niet. Oh. Dat is zuur geloof ik. Geen niet. Nee, ik ben nog nooit zuur geweest. Alles in het geil heb ik nooit gekend. En ziet geen van hé? Ja, die ook. En die ook, dat woont ook. Want dit is toch de veldschuur of niet? Ja, door is Ja, het zo. uitje. En waar is dit, waar huurt dit bij? Ja, dat is allemaal meis. Dit is mees. Mhm. Oké. Groot mees, klein mees? Dit is grootmees. Daar, als ze dadelijk doorvaart, je gaat je links. En waar de weg, waar de kruising is, zo, dat is dat was vroeger bij Steen. En dit was bij Elsen. En dat is nog Elsen, zeggen ze, hoe we wonen, maar we zitten toch gemeente Steen nu. Maar. Er gebeurt nog het een en ander, hè? Ja, is gebeurd. Die hebben die leidingen gelopen. wel. Oh. En die gaan daar eens daarachter en dan gaan die onder de Maas door. En dan weet je niet of ze nog te Sanderlo of nog Antwerpen of ergens gaan van Sabigoed. Ah. En dat is nu toe. En wat stroomt er door die Hoe? leiding? Dat weet ik niet. Ik weet Ik niet zou wat niet die weten wat, Chemisch spul? Ik denk het. wat die... En dan denk ik eindop, wie die meulens, maar dan op het buis. Dat is zo'n hoek van beton. En af en toe blazen ze dat door. Wel een weg of zo. Dat is een kabaal is dat wordt. Huh? Dat is dat kabaal, wat les ook dan voor. Dan blozen ze die leidingen door. Zuur, joh. Oh? En dat doet deze week 14 dagen. Samen hier. Ik heb plooien in de broek. Ja, hoor. Hé, maar ziet je bang dat ze ook kwijtraken? Dat je zo'n opvallend jasje aan Dat hebt? heb ik van de buurman gekregen, dat weer bij de post. Ja, wandelt al dagen. Ja, luister, ik ben een keer of vier omgekeerd, dus dan zijn ze me liggen. Ja, serieus? Ja, het bloed te leeg. Oh. En het weer, wat hebben ze nu met die gedaan? Ja, nu ik ben een paar weken terug aan het hart geopereerd. 4 omleidingen. Dus, Een paar weken terug. ja, een week of 7. Oké. 24 september. Maar alles erop en eraan, de boel gaan ze opengemaakt. Ja. Ja. Ik heb een eind dat werk niet meer te gooien. Daarom heb je de handschoen nog aan. Het koude eindje. Ja. Ik heb onder de operatie een infarct gehad. Dus een werk niet meer te gooien. De kracht is ook veel uit het eindje. Nou ja, misschien gaat het graag aan wedstrijden. Of hebben ze bij je hoed een arm wat weggehaald om omleidingen te maken? Oh, ja. Met de been, moet allebei de been. Ja. Ik weet niks. Kijk. Ja. We kennen elkaar de hand schudden. Ik ben zo een hart geopereerd. Ja. Ja, dat ben een stuk jonger dan mij. Maar ik weet wat het is, want ze hebben mij ook opengemaakt. En dan is de beurs wel even teruggezet, hè? Oh joh, dat is steeds op 0. Ja. Het Het gaat ook alweer uit. Ik kan alweer een dikke uur wandelen. Ja, ik vind het knap. 7 weken na de operatie. Ja, Want dan zit je formeel nog gewoon in een revalidatietraject, hè? Ja, ja. Ja, dan heb ik, ben ik ergotherapie aan het doen voor dat eindje. Maar ja, dat is voor een
Met zijn beursteltjes en ik weet niet wat dat. Grote rieën, man. Maar wat hebben ze tegen u gezegd? Wordt dat vanaf komt dan? Van een infarct, een herseninfarct. Oh, je hebt een herseninfarct gehad. Ja, ja. Oh, ik doe een hartinfarct. Nee. Ik heb geen infarct in het hart gehad. Ik heb gewoon mijn pijn op de borst en zodoende ben ik... moest gekatheteriseerd werden in Helder. En ja, dan denk je, ja, misschien een bijpasje. Ja. Ik had zo van 4 omleidingen, dus dan heb ik 4 omleidingen. Dus je loog eigenlijk al op de behandeltafel voor een katheterisatie. En toen zeiden ze van er is meer aan de hand en we moeten omleidingen gaan leggen. Ja, en dan heb ik gewoon nog... hoe lang heb ik nog gewacht? Ja, een paar maanden, hè. 5 maanden heb ik nog Ja. moeten wachten eer ik aan de beurt was. Dus, Hebben ze in Maastricht gedaan. ja. Maar hebben ze het wel goed gedaan, want je ziet weer snel op de been. Hey, toen een paar dagen erna weer toes waren. Ja, toen leef ik gewoon Ja, achter een relater een week gelopen. Hier was het ding in staan. Hè. Heb je ook iets? Ja, zeker man, dat weet dat niet op vandaag. Dat hebben we nu leiding gaan ze zelf vermaken. En daarvoor hebben ze dat laten zitten. En dan maken ze misschien meer kapot de schoot, zegt ik. Als ze doen nog eens horen, ja, dan moeten ze mee openmaken. Wij gaan weer een hartslag, dan kost dat niet meten. Dat met dat oude ding nog moeten doen. Je bedoelt de bloeddruk? Nee, een hartslag. Hartslag, kosten ze niet meten? Als ze minder dan 40 hebben, dan heet dat niet. Met die apparaten. En dit heeft dat zo gedaan, dan hebben ze zo'n ding in gezet dat het vlotter gaat. Dus dat is een pacemaker? Ah. Dus geen defibrillator, maar een pacemaker. Ja. En wanneer is dat gebeurd? Oh, die is nog niet zo lang, maar half jaar. Ik onthoud niks, jong. Ja, ik hoor niet. Maar je ziet een fanatieke wandelaar dus. Ja, ik ben eigenlijk gaan wandelen voor die corona is geweest, 6 komen. Ja, toen af. Dan leef ik normaal een kilometer of 9. Ja, nu loop ik dan wat minder, omdat ik ja, een beetje nog aan het moet het opwerken. Hè. Niet te veel mensen, hè? Nee. Maar de lege bloeddruk, heb je dat altijd gehad? Nee, ik weet het, dat een paar jaar geleden. Hè. Ja. Ik word aan het wandelen en ik kom met de fiets aan, daar in de Maaswijnd. Hij stopte bij mij. En dan sloeg ik daar. Doe koos er ook niet staan en zo kalm met eigen. Ik heb er ook lang In de stekel eruit. Ja. En ja, ik ben een keer 4 buurt omgekeerd. Maar is het dan verstandig om alleen te gaan wandelen? Ja, ik heb een telefoon bij me, maar ja, als ik omkip kan ik toch niet bellen. Nee. Ja, dan heb ik dat ding omhangen. Zo'n alarm. Oké. Dan kan ik op duur en dan weten ze waar je bent. Hè. Maar ja, Op een klein stukje. als het omkipt, dan heb ze bezuinig voor op dat ding te duwen. Ja, maar ja. Ik heb een paar dochters en dan moet ik dat omhangen. Ja, Loes, ik sinds er ook wel eens ook zo'n ding aan het kallen, maar ben ik nog niet aan. Ja. Als ik heb, ja, dan kan ze op duur. En dan kan ik hem los, dan kan ze gewoon met die kallen. Ja. En op een paar meter kan hij daar kijken hoe je Maar dan bent. kun je ook mee praten met dat ding. Ja, dan hoef ik hem niks meer te doen. Die kan op duur en dan is dat goed. Als ik kan zien hoe ik lig, hè. Op dat telefoon, ja. Ja, er zit een GPS of zoiets zit erin, ja. Ja. Ja, maar die kan niet bellen. Dan heb je nog een ouderwetse. Ik heb nog een uur. Oh, kijk! Oh, dus, hey. Oh. Hé, kijk hier wat ik heb. Ik heb allemaal zo'n oude lullen. Ja, maar joh. Ik heb een andere gehad, maar de dikke heb ik niet meer. Ja, hier, €60. Ik denk dat ze deed, maar hoe lang heb je den al? Hoe lang, ja. Ik moet net zeggen, want dat is toch dat ziet er gebroekt uit. Oké, geweldig. Dat is nog goed het jaar toebak. Het jaar toebak. Dat hebben ze niet alles in gezet, hè. Ja, geweldig. Oh ja. Wat ik zo kan doen. Er zo die namen allemaal in, wat te duur, hè. Geweldig.
We zijn goed bij hoor. Nou, er zien tegenwoordig jongeren, dus de jeugd, die zich speciaal weer zonnetelefoon aanschaffen omdat ze veel te veel prikkels krijgen van alles wat ze met de smartphone kunnen doen tegenwoordig. Dus eigenlijk ziet je best wel hip. Ja. Ja, hipper als dat gedenkt. Ze kennen me zo'n moderne geven, daar ken ik toch niks van. Nee. En ik ken niks van een computer of niks, dus ik hoef het dan niet te kennen. Mijn schoonvader heeft het geleerd. Ja? Ja, die weet wie, kunnen we met appen, is best leuk hier. Ik ken, Foto's doorappen. dit is een heel eenvoudig denken, maar daar ken ik niks van. Ik ken juist zo'n, ik kreeg hem aan de gang voor te bellen en dan heb ik het ook gehad. Ja.